De linebjemmen bleunen doel steen, en de multa instruiel. De bladen warm je vat vergeen, mooi te toeken wie haar diel. De rijden haar de graft haast dicht, het hekkelje wat wij. Verlitten hier zijn gedicht, in doet hij zat dichtbij. Het oude stee is haast verdwenen en alles wat zo mooi zong, maar altijd nog besibben mij de groen. De rook van Boethuis Jarendam. Dit is de ruïne van de plaats van Keenske. En Keenske had hier, nou ik geloof dat ze 30 jaar niet verstaan is. Toen ik hier kwam te waaien, ik woonde aan die kant. Toen was die plaats nog helemaal intact. En door het keukenruut zag ik deze plaats alle dagen en ook stond het afwasken. En ik had in die 20 jaar tijd had ik die plaats helemaal wij, zakje, schoen. Dat wat er nou nog van oor is. En dat is voor mij eigenlijk een beetje de metafoor van een agrarische cultuur. Van een rieke, oude agrarische cultuur. Dus ik werd er alle dagen mee geconfronteerd, zou ik maar zeggen. Toen ik hier 20 jaar verleden kwam, waren er nog 1000 boeren in Dongeredeel. En het zien hier later nog 400 ongeveer. En nu is maar 50 en hoe zien hier misschien nog 5. Dus dat had consequenties voor het loon. Volle grotere consequenties, denk ik, als dat in de politiek herkend wordt. Ja, dat idee van krimp, dat is eigenlijk meer het is wat Gerrit maar dwaande is, zeg maar. Hè? Dus in zijn denken en werd er een studie van maakt. En heel vaak is dat ik, zeg maar, wat maatschappelijk dan speelt, zodat het publiek zich daar ook met dwaande houdt. En ja, dat levert dan weer zoveel stof op, dat dat wel heel nieuwsgierig is om weer uit te jipjen van een toneelstuk. Ja, ik werk je verdriet. Ja, wist wat het mooiste is? Ik had altijd gelijk. Ja, ik stem me de vierde net op voor, hè, maar bij een besluit krijg ik alles voor elkaar. Ik vond het heel erg leuk om daar wat in te redeneren. Ik had met protemeester praat. Hoe krimp heb ik het nou? Over de verhoringen, de culturele verhoringen. Van wat gebeurt er maar in het dorp? Hoe verhoudt een dorp hem nog uit de geerhinger uitrekken? Hè? De squalle die is dicht hier in Nes, de tjerken die rent leeg. Wat bloedt er van zijn dorp oer en wat bloedt er oer voor de mensen om je te waaien? En überhaupt is er nog wel werk voor de mensen. En als er werk is, of als er geen werk is, kies je dan nog wel waaien. Want het volgende probleem is natuurlijk dat de huizen, er staat hier om het huis, staat hier een huis te keer. Dus door rechts in huis ik niet kwijt. Nou, het ligt over aardig oor, dacht ik. Waar dit Gerrit? Dit is Debago. Debaco. Wat speelde Debaco in het stuk? Debago is eigenlijk wat zeggen we hem nemen, een lid beetje de allochtone klusjesman. De man is voor alles in en de man die repareert alles in het café en rondom. Nou, jij betaalt me 3 meijer, ik maak van het wijfje van jou een schat. Nou, zet ze op de kruk, kom op lieverd. Hé, jij gaat even bij mij op die kruk, hè. Ja, kom toch op. Hé, die beurs, hè. Hé, ja, wat dacht je, dat doen we gewoon niet over. Nou, is het lekker of niet, lieverd? Ah, kijk eens, hij is veranderd al, hè. Heb jij nog nooit gedaan, jongen? Nou, dit ben een twaalling. Dit broekje en dat broekje, ik heb een gelf. Dit is het broekje van Elkje. Dit is het broekje van Tjepke. Even zien. Dit is het broekje van Rikst. Die proekenbinder maakt het de eerste de beste, hè? Arjen van der Knij. Dat is de beste proekenmaker van heel Nederland. Coat en Dat Bie. mag je eigenlijk wel nemen. Dit is eigenlijk ook nog een broekje van Wim de Bie. Die had er altijd opgehangen in het personage van Dirk. Wat is die favoriete personage in Krimp? Ik denk toch wel Eelkje. Mijn beb is al hier verstaan als haast 100-jarige. En ik had er een protte in het Fries maar hier mijn grauw roensjoen en haar goed observeerd. Net maar als doel dat ik nou deze rol speel zo. Maar ik steen ik letterlijk in deze productie in mijn beppe haar kwam. Ja, daar wordt realiteit en fictie wordt een beetje vermengd. En dat maakt het wel extra, denk ik, deze rol. Alle onschuld gaat in macht verlen. De eeuwige jeugd.
ken net op. Te gek. Doof en blind. En ze geilig druk. Je bent geen leeuwen. Je bent net solitair. Nee. Je kocht je op de bonken van een uitwennen idee. Zwarte vivre. Decadente flair. De pedante parasiet is de helse legerij. Pardon. Pardon. Op de bonken van een uitgewoond idee? Mevrouwtje de parasiet, ik geloof, ik krijg niet alles even goed van u mee. Van Friesland. Ja? Van wat er nog van oer is. Hoezo? En dat het dwarm je in de chaos een hele toer is. Mevrouwtje, dit is een oervlieger voor mijn kleine beetje verstand. Voorwaar. Doet u nou misschien op dit prachtige mooie Friesland? Nee, lieve jongen, op haar bestuurders. Ik ga iedere keer het gevoel krijg of zo Friesland lijden onder een soort minderwaardigheidscomplex. En dat ze dat op allerlei manieren compenseren. En ik denk toen nou gewoon is wat er werkelijk intrinsiek van belang is voor de samenleving. En dat mis ik heel bot. Beste meisje, zeg eens even om. Waar is dit? Waar is dit? Janne Witske de Vries. Ja. Waarom is Janne Witske de Vries geëstableerd? Waarom lagen ze met de wethouder samen? Culturele haatstaat, meneer, ja. En wat zeggen wij hier in Sewaard ervan? Terug hier of... Nee, ophouden. Mag ik dat melden aan Janne Witske de Vries? Ja, Holly, her. Hebben we er net een paar miljoen verroer? Jongen, Janne Witske de Vries, dat is sneu van haar. Ik had net zo volle last van het feit dat ik nou wel eens net erkenning krijg in die zin, omdat namelijk de sale zit altijd vol dat ik speel. Dus wat wil ik zeuren? Ik zeur helemaal niet. Ik denk het is gewoon weer fijn dat de boel weer uitverkocht is. En dat mensen een product willen hebben. Het laatste stuk is ik zo zwier zetten net meer als de tweede. Dat wonen ze net meer, ze wonen wat luchtiger. Nou, ik zet een breedler light, door een breedler light zien. Zit toch er echt nu weer op die toren, je? Als je nou even, ik zal je helpen, dit kan heel los. Je zit een koel zien, ik is toch de poppet in leven. Kom hier eens even. Kom hier eens even. Nou, schoot die een liedje omheen. Nou, hoe zit het nou? Nou, hoe zit het? En een beetje, want hij stuurt alles. Ja. Ik heb me net hekel, jongen. Ik bedoel, je moet alles net bij, ja. Nou, je. Heerlijk, wat is dit gezellig. Zeker, dit is gezellig. Als je een democratie scherp houden willen, dan moet er alle dagen ergens een dissident die aan te kankeren en te zeiken dat het net goed komt. Want dan blijft het iepen. Dan blijft het ook transparant.